Welkom terug bij Café Tinto, aflevering 479. We gaan zo met elkaar naar een foto kijken die in de pureermachine is gestopt. We hebben een aantal interessante tweets voor u. En ik ga met Jetse Baas in gesprek over leerwinst. En u zegt, wat is dat precies? Nou, blijf dan kijken. U kunt zo leren van de man uit het onderwijs. En straks het verhaal van Livia. Wat is er in haar leven gebeurd? En waarom heeft ze haar naam veranderd van Ligia naar Livia? Eén letterverschil, maar er zit een hele wereld achter. We gaan naar de fotomix kijken. Dat is een apparaat. Daar stop je een foto in en die wordt onherkenbaar. Maar de foto herstelt zich in 30 seconden. En de schone taak aan jullie om daar te ontdekken. Wat zie je op de foto? En als je denkt dat je weet wat je ziet, roep maar. De foto herstelt zich langzaam. Hij is zeg maar in een tornado terechtgekomen, deze foto. Nee. En er wordt nog niet heel hard geroepen. Een toetsenbord. Het is een toetsenbord. Ja. Met een slot op. Een computer. Een slot. En waarom zou er een slot op een toetsenbord liggen? Vanwege Turkije, de Twitter op slot gedaan. Dat zou kunnen. Ja, dan gaat er iets op slot. Het heeft ook met veiligheid te maken. Ja. Ja. Oh ja. Slot op Snowden. Computer, ja. DigiD, hebben jullie meegekregen wat daarmee gebeurd is? Nee. Het is de periode van de belastingpapieren invullen. Mm. En weten jullie je DigiD-inloggegevens allemaal nog? Nee. Staat opgeschreven ergens. Ja. Het staat ergens opgeschreven. Het is altijd een gekkenhuis en het is nog nooit zo heftig geweest. Eind maart hebben meer dan 200.000 mensen opnieuw hun wachtwoord voor DigiD aangevraagd. Want ze zijn hem kwijt. En het was een gekkenhuis. Want in totaal hebben 25 miljoen keer is er ingelogd op de computers van de Belastingdienst. En het liep allemaal een beetje vast. Ja. Dus het systeem is op hol geslagen. Maar DigiD-gegevens. Ja, bericht was me ontgaan. Maar dat is natuurlijk altijd met al die wachtwoorden zo. Hey, we kregen dan een nieuwe wifi thuis, of wifi moet je misschien wel zeggen. Ja, wij noemen het altijd wifi. Ja, precies. Ja, ik heb in ieder geval mijn wifi zit thuis, zeg ik dat. Je wifi zit thuis. Maar in ieder geval, daar krijg je dan ook zo'n onmogelijk wachtwoord bij. En pas als je het persoonlijk gemaakt hebt, dan onthoud je het wel. Ja, ja, maar het is altijd een heel goed doel, wachtwoorden. Ja, hoe registreer je ze? Als ik de Belastingdienst was, zou ik het zo maken dat mensen hem persoonlijk konden maken. Ja. Nou ja, DigiD, ik weet niet hoe persoonlijk dat gemaakt kan worden. Maar goed, een tip. Als u het nog ergens heeft staan, zet het op een goede veilige plek. Hoeft u volgend jaar ook niet bij die grote scharen een nieuw wachtwoord aan te vragen. Er wordt heel wat getwitterd in deze wereld. En er wordt veel de wereld ingeslingerd. Waarvan we kunnen zeggen dat het nou ook niet per se nodig was geweest om het die wereld in te slingeren. Soms zitten er zinnige dingen bij en soms denk je, ja, wat is dit nou voor nieuws? Emiel Ratelband, ja, die twittert ook. Hij schrijft, een mens kan het verschil maken. Nu moet alleen iedereen dat nog doen. Wat een wijsheid van Emiel, hè? Jullie kennen hem, Chaka. Zou dat de oplossing zijn? Een mens kan het verschil maken. Misschien één mens kan het verschil maken. Nu moet alleen iedereen dat nog doen. Terwijl ik dat las, zat ik met dat één mens. We zitten in de lijdenstijd. Ja. Als we daar nou Jezus neerzetten, dan kan hij niet verschil maken. Ja. Maar hij maakt het verschil. Maakt het verschil. En dan moet niet iedereen dat nog doen. Nou, het mooie is, als Jezus in jou komt, kan jij dus ook het verschil maken. Ja, precies. Ja. Dus misschien toch nog even een stuur een berichtje naar Emiel. Ja. Kerel. Jezus is die mens. Je bent op de goede weg. Je bent op de goede weg. En Jezus erbij, dan is het helemaal goed. Martijn Rutger die stuurde de volgende tweet. Wie iets waagt, verliest even zijn houvast. Wie niet waagt, verliest zichzelf. En hij citeert Søren Kierkegaard. Is dat waar?
Even het moment van loslaten. Ja. Ik kan zover niet lezen. Ja, mijn bril even lenen, dat werkt ook niet. Het is op een grote afstand, het scherm. Maar is dit een wijze uitspraak? Zegt u het weer? Wie iets waagt, verliest even zijn houvast. Je moet iets loslaten. Wie niet waagt, verliest zichzelf. Ben je een echo van Jezus' woorden? Wie zijn leven verloochent of verliest, zal het winnen. Wie het wint, zal het verliezen. Ja. Wie het vasthoudt, zal het verliezen. Maar dat zou hier juist haaks opstaan, dat woord. Want hij zegt, wie iets waagt, verliest zijn houvast. Nou, wie het waagt even. Om Jezus vast te houden, wordt even geschud. Ja. Ja, zo zou je het op kunnen vatten, ja. En Jetsen, deze vraagt langere overdenking. Ja. Dat is meestal bij filosofen, hè. Die zeggen dingen waar je langer over na moet denken. Ja. Jan Pol, of hij een filosoof is, weet ik niet, maar hij leende ook een citaat. Omstandigheden kunnen ons leven en Gods plan beschadigen. Maar tussen de ruïnes is God nooit hulpeloos. En hij citeert Erik Lidde. De omstandigheden kunnen ons leven en Gods plan beschadigen. Ja. Maar tussen de ruïnes is God nooit hulpeloos. Ja. Ik moet aan Syrië denken. Ja, heel sterk. Daar zijn echt ruïnes. Ruïnes van echt vroeger. Kerken die gewoon in puin liggen. Maar ook ruïnes nu. En toch kan je God vertrouwen. En dat is ook wat die voorgangers constant zeggen. Van wij worden gesteund door de almacht van God. Dat zijn ook wel Paulus woorden. Hè? Wees verblijd. Zei hij vanuit de gevangenis. Hè, wees altijd verblijd. Laat je niet afleiden door de omstandigheden. Hè, maar wees verblijd in God. Ja. Want die omstandigheid verandert nooit. Ja, hij zat ook als het ware in een ruïne. Ja, precies. In de puin, hopen van het leven. Ja. Ja. Als u wat wilt twitteren, bijvoorbeeld over deze uitzending, gebruik dan hashtag Café Tinto. En wilt u ons volgen, dan is dat apenstaartje FAM7. Jetsen Baas praat ons regelmatig even bij als het gaat over opvoeding en over onderwijs. Nou is er weer een CITO-toetsronde achter de rug en dat moet dan eigenlijk ook weer gepubliceerd worden. En dan weten we of een school een goede school is of geen goede school. En soms worden kinderen gewoon niet getoetst omdat het publiekelijk gemaakt moet worden. Er wordt heel wat heen en weer gediscussieerd over wanneer is een school nou goed en hoe meet je nou hoe goed het met een kind gaat. Leerwinstmeting. Tot gistermiddag zei het mij nog niets. Nou zijn mijn kinderen van de basisschool af. Ja. Is dat een basisschoolbegrip of een nieuw woord? Het is niet alleen voor de basisschool bedoeld, ook voor het voortgezet onderwijs. En ik denk dat het een stap vooruit is. Want een CITO-toets is natuurlijk maar een heel wel een objectief gegeven. Maar het zegt verder niets over wat erachter zit. Als jij een school in een achterstandswijk hebt, bijvoorbeeld, dan loop je kans op lagere CITO-scores. En als je dan met een andere school vergeleken wordt die toevallig te maken heeft met leerlingen uit hogere milieus, die daardoor betere omstandigheden hebben gehad om te leren, andere situatie, allemaal Nederlandse ouders, niet uit buitenland afkomstig, dus die al geen taalproblemen hebben, dan lijkt het net of die school beter is. Maar dat is maar net de vraag. Ja, want die school heeft het misschien juist al veel beter gedaan, omdat deze kinderen een moeilijkere start maken. Een bepaald niveau hebben gehaald. En dat is eigenlijk wat ze met leerwinst meer in beeld willen brengen. Bijvoorbeeld als voorbeeld werd genoemd dat je, en ze hebben ook al een experiment ermee gedaan, en daar is nu een rapport van verschenen. De staatssecretaris heeft er nog niet officieel op gereageerd. De bestuurraad wel, die is er nog niet positief over. Maar in ieder geval, daar wordt gezegd, als je nou een kind meet in groep 4, waar die op dat moment staat, qua prestaties, rekenen en taal. En dan ga je kijken, waar is het kind in groep 8 dan terechtgekomen? Dan kun je ongeveer het rendement berekenen. Wat heeft het onderwijs er nou in geïnvesteerd om dat kind zover te brengen? Wordt het in percentages uitgedrukt? Het wordt vooral uitgedrukt in een staatje. Een soort grafiekje. Ja, je zou het kunnen vergelijken met als jij naar het consultatiebureau gaat voor je kind, krijg je ook zo'n staatje mee. De groeicurve van je kind. Ah. Nou, zo kun je ook de groei van een kind zien. Ja. En zeg maar, mijn grootste probleem zit eigenlijk niet in
in het feit dat je of je CITO-toets of wat dan ook neemt als eikpunt voor een school. Maar het zit mij vooral in het vergelijken. Je kunt een kind nooit met een ander kind vergelijken. Een kind moet je met zichzelf vergelijken. En ik denk dat dat ook beter is voor scholen. Scholen moeten zich niet door de inspectie laten opdringen dat ze zoiets moeten doen. Maar een school moet zelf willen de hoogste prestaties te leveren. Zeg maar zoveel mogelijk uit een kind te halen. Ja. En daar moet, zeg maar, dat, in interviews die ik heb gelezen van de hoofdinspecteur, die benadrukt dat ook heel erg. Die zegt van, daar moet de school vooral op focussen. Voor je eigen bestwil. Je wilt toch een goede school zijn? Wat wil je nou? Waarvoor ben je aan de school? Je wilt kinderen iets leren. Dus zijn het ook cijfers die dan weer cijfers die naar buiten gaan? Ja. Om nou, te laten zien? Want dan krijg je weer een gemiddelde van de 30 kinderen. Nou, ze hebben er zit nog een begrip bij. Hè, naast leerwinst, wat de staatssecretaris liever leergroei noemt. Ja. Want winst en verlies, dat lijkt dan te veel op een bedrijfje. Maar leergroei van een kind, kun je ook de toegevoegde waarde van de school proberen in kaart te brengen. En dat is natuurlijk een heel moeilijke situatie. De vorige voorzitter van de PO-raad, die heeft gezegd van een kind van de 4000 uren zit hij maar 1000 uren op school. He, dus de invloed van andere omstandigheden zijn veel groter. Nou, dan moet je die andere omstandigheden in kaart brengen. Je hebt kinderen die uit milieus komen waar ouders in de vakantie met de kinderen bijvoorbeeld op museumbezoek gaan. Of andere mooie dingen met die kinderen doen. Ze voorlezen. Er zijn zoveel omstandigheden te noemen waarin een kind verder komt. Dat een kind soms in een vakantie meer leert dan in school in een heel jaar. Ja, want als papa en mama zich bezighouden met hun kinderen, met boekjes met hen lezen, samen tv kijken, algemene kennis bevorderen. Ja, precies. Dan leert een kind thuis misschien wel veel meer dan op school. Ja. En hoe kun je nou die buitenschoolse of andere omstandigheden waarin die invloed hebben op een kind, hoe kun je die nou in kaart brengen, zodat je ook kunt zien wat de school aan toegevoegde waarde heeft? Wat heeft de school dan toegevoegd aan dat leren van het kind? En dan vraag ik me af of je dat altijd moet scheiden. Ja. Maar goed, het gaat erom hoe ontwikkelt een kind zich. En daar zou ik als schoolleider, zou ik daar hevig in geïnteresseerd zijn. Halen we zoveel mogelijk uit dit kind. Ook dat kind wat uit een misschien wel lastig milieu komt. Een oudergezin, geen hoogopgeleide ouders bijvoorbeeld. Of ouders die de Nederlandse taal nauwelijks machtig zijn. Nou, hoe heeft die school nou gehandeld met dat kind? Nou, dat wil je toch allemaal weten? Ja. En dan wil je zoveel mogelijk uithalen om zo'n kind ook te helpen om in de maatschappij straks te kunnen functioneren. Ligt dat er eigenlijk al niet gewoon met de rapportcijfers? Dat je als papa en mama je bladert, groep 4, waren dat de cijfers? En je ziet dat er elke keer wel weer een half daar ziet u ook wel iets in beeld. Maar veel scholen hebben een leerlingvolgsysteem tegenwoordig. En dat is ook wel verplicht om dat te hebben. In dat leerlingvolgsysteem worden alle toetsen die landelijk genormeerd zijn, de toetsgegevens worden daarin opgenomen. En die worden dus per leerling ook in kaart gebracht. Er zijn gewoon computersystemen die dat voor je kunnen berekenen. En die is ook zo'n mooi staatje van een kind al kunnen uitdraaien. Ja. Je noemde het consultatiebureau, hè, heb je ik geloof dat het vroeger was de groen boekje voor de kinderen met de curves erin. Stel dat je het rapport iets zou uitbreiden met nog wat extra informatie waarin dingen in beeld worden gebracht. Ja. Zodat je echt een document hebt. Dit is het leertraject, het rapport van het kind. Ja, het grappige is dat wij met een rapport altijd denken aan dat rijtje vakken en dan de cijfers erachter. Ja. Dat een rapport eigenlijk is een weergave van hoe gaat het met je kind? Hoe ontwikkelt jouw kind zich? En het is ook voor de school, niet alleen voor ouders een belangrijk gegeven, maar het is ook een belangrijk gegeven voor de school zelf. Hoe heeft dit kind zich ontwikkeld? En als je nou bijvoorbeeld in een groep ziet dat een kind zich niet meer ontwikkelt of niet meer verder komt. En er zijn meer kinderen die dat. Dan kan je zeggen, hey, wat gebeurt er in die groep eigenlijk? Wat is er aan de hand? Is die leerkracht niet lekker bezig? Of is de methode niet geschikt? Het roept in ieder geval allerlei vragen op over de onderwijskwaliteit. Ja. En ik zou zeggen tegen de scholen willen zeggen, doe dat niet voor de inspectie, maar doe het gewoon omdat je zelf naar Gods opdracht uit kinderen wil halen wat hij erin gelegd heeft. Ze wil stimuleren om daar verder in te komen. Ja. Leerwinst of leergroei idee, is nog een idee, dat is nog niet zover dat de onderwijs, dus als er nu een juf zit, krijgen we weer zo'n nieuw traject. Nee.
Nee, ik zou er eerder willen bemoedigen van, probeer langs allerlei wegen te vinden hoe jouw kind, het kind waar jij verantwoordelijk voor geworden bent in een jaar of twee jaar, hoe dat kind zich ontwikkelt. En kijk dan vooral naar het kind zelf. Hoe is het met dat kind? Ja. Wat voor omstandigheden spelen een rol? Is die ziek? Of zijn er moeilijke situaties in een gezin? En je merkt ook als er spanningen in een gezin zijn, dat een kind soms een tijd lang niet goed kan functioneren. Ja. Niet kan leren, gewoon niet verder komt. Omdat Ik zag mijn vrouw, die zat CITO-toetscijfers, staat ook voor de klas, te kijken van, hoe kan het dat hij hier slecht heeft gescoord? Ja. Dat klopt niet. En dan is de check en dan blijkt er dus echt ziekte te zijn in de thuissituatie. Bijvoorbeeld, Was niet bekend op school. Nee. Zo moet je naar de kinderen kijken. Ja, kijk naar kinderen en werk niet voor de inspectie. Dat is niet het doel van het onderwijs, dat je voor de inspectie werkt. Nee. Je werkt om kinderen te ontwikkelen. Maar je moet wel verantwoording afleggen aan de inspectie. Ja, je moet wel verantwoording, maar dat is een andere. Dat is punt 2 pas. Ja, precies. Dat hoort er. Dat kan dus dan bij. Ook. Je kunt dan ook verantwoording afleggen omdat je naar het kind hebt gekeken. En zeg van ja, en dat kun je dan goed verdedigen. Ja, precies. Want het gaat om de kinderen. Als we het over kinderen hebben, en we hebben het dan over pubers, dan wordt er heel snel gedacht in, ze zijn lastig. Wat moet je met lastige pubers? Er wordt wel eens gezegd, als ik begreep dat je een zoon hebt, Boudewijn, van 12 nu? 12, ja. Dus de puberteit is aanstaande of... Ja. Al begonnen. Pubers voeden ouders op. Hoe zit dat precies, Jetsen? Hoe moet je daarmee, hoe moet je het zien? Nou, wat ik zeg maar waarneem in de situatie om mij heen. En ik heb via de kerk en via andere omstandigheden wel veel met ouders en met kinderen te maken. Waar ik over praat, over kinderen. En ook met kinderen in gesprek ben, zoals ik je net vertelde. Van de catechese die ik doe. En dan zie ik dat er een groep kinderen is, die puberteitskinderen, zeg maar, die in de puberteit zitten, die wel hunkeren naar echte aandacht en om gezien te worden. In Nederland hebben we wel eens het idee gehad, hè, daar hadden we in een voorgesprek even over, dat we denken na 12 jaar, dan is de opvoeding klaar en dan laat maar. Ja. Maar dat is niet waar. Er is nu een prachtig boek gekomen, Het Puberbrein. En dat verbindt, zeg maar, wetenschappelijk onderzoek, MRI-scans, met ontwikkeling van kinderen en eventueel opvoeding. En in dat boek staat op een prachtige manier gezegd, hebben ze door MRI-scans ontdekt, dat vanaf het 12e jaar ontwikkelt zich in de hersenen van de kinderen van achteren naar voren nog een enorme zenuwbaan. Ze hebben heel lang gedacht, rond het 12e jaar is het kind uitontwikkeld. Ja. Maar nu blijkt dus dat er tussen 12 en ongeveer 20 zich nog een hele baan door je hersenen, baan breekt, zeg maar. En die brengt een heel chemisch proces op gang, waardoor die hersenen gewoon in de war zijn. En dat geeft de tiener die niet overweegt, maar beslissingen neemt zonder te overdenken. Precies, ja. Om even dat duidelijk te maken, als je rond je 20ste bent, dan is die baan dus klaar. En dan is die hiervoor aangekomen en daar in die frontaal gedeelte zit nou net het gedeelte waarin je wel overwogen beslissingen kunt nemen. En als je als ouder dit gewoon weet en daarvan op de hoogte bent, en dat kan je dus nu zijn, dan weet je dus dat je tijdens die hele periode van puberteit je kind moet blijven begeleiden, moet helpen om beslissingen te maken. Meesturen. Kind ziet een mooie telefoon en denkt, yes! Ik koop hem. En hoe duur die ook wordt, daar hebben ze geen oog voor, want het is nu. En hetzelfde zie je natuurlijk ook bij alcoholgebruik. Drinken, we maken het uit, het is nu leuk. Maar dat het je hersenen beschadigt en zo'n schade kan aanbrengen waar je later last van hebt, dat overzien ze ook nog niet. Dat horen ze wel dat je dat zegt. Dus moet je ze ook blijven begeleiden. Ja, dus je moet in de buurt blijven. Ouders zijn zo essentieel voor kinderen. Ze denken misschien, mijn kind keert zich van mij af, zet zich tegen mij af. Maar er zijn zulke fantastische verhalen. Ik las een verhaal van een meisje van gescheiden ouders. Die kwam bij haar vader en die zei tegen haar vader, ik ga naakt poseren in Playboy. Die vader schrok zich natuurlijk. Ongelukkig, die denkt dat wil ik niet. Dus die begon tegen zijn kind te argumenteren. Wat krijg je ervoor dan? €5.000 kreeg ze ervoor. Hij zei, dat zou ik sowieso niet doen. Je moet minstens €10.000 vragen. Maar hij gaf haar allerlei argumenten mee waarom ze het niet moest doen. Het kind ging bij hem weg. Had verder geen weerwoord gegeven. Had alleen maar gezegd, dat ga ik doen. En ze leek niet geïnteresseerd in zijn argumenten. Achteraf hoorde dat het kind tegen Playboy had gezegd,
doen jullie het ook voor 10.000 euro? Hij zegt ja, zeg maar ik doe het niet. En toen had ze alle argumenten van haar vader gebruikt. Snap je? Dus kinderen zoeken door zeg maar soms tegengestelde opmerkingen te maken aan je gezin van ik wil hier naar de kerk. Waarom moeten wij twee keer naar de kerk? Of waarom? He? Ze gaan zich afzetten tegen je, het lijkt tenminste afzetten, maar wat ze zoeken is van wat is jou nou? Ben jij nou echt en hoe echt ben jij? Ja. En dan lijkt het trappen tegen je, maar het is eigenlijk zoeken naar argumenten. En je kind, die tot zijn 12e jaar misschien redelijk volgzaam was, is nu een zelf aan het worden. En omdat hij een zelf wordt, moet hij ergens doorheen kruipen. Maar daar heeft hij als ouder zo hard bij nodig. Ja, en ze hunkeren ook naar die aandacht. Dus blijf in de buurt. Blijf in de buurt, ja. En wees je bewust van die baan die zich hier ontwikkelt. Ja. En dan ben je als misschien soms als politieagent een beetje bij. Ja, nou, politieagent als begeleider samen met je kind. Je moet wel langzamerhand steeds meer loslaten. Want je kind moet wel een eigen leven gaan leiden. Het moet ook geen kopie van jou worden. Maar ze vragen soms op een hele aparte manier, wat zijn jouw argumenten eigenlijk om dit te doen? Mm-hmm. En daar zijn ze naar op zoek. En dat doen ze op een manier die tegengesteld lijkt van, dat is allemaal niks. Dit interesseert mij niks. Waardeloos. Ja. Maar ze willen gewoon jou horen. Wat denk jij er nou van? Ja. Dus blijf erbij. Dankjewel. Jetsen, wat is jouw gebedspunt voor de kijkers? Nou, ik zou vooral willen bidden voor ouders dat ze het geduld en de tijd hebben om naar hun puberkind te luisteren. En vooral, dat is het allerbelangrijkste wat ik zou willen zeggen, heb ze lief. Zoals Jezus ze lief heeft. Heb ze lief. Ik noteer het. Zoals Jezus ze lief heeft. Dankjewel, Jetsen. De gebedspunten die in de loop van deze uitzending worden genoemd, ik schrijf ze op en straks tegen 11 zet ik ze nog even op een rij. Dan is het tijd voor het gastenboek. En ik blader even naar het... dat kan zo. Nog even een moment. Even zien. Het zat. Ja, ik heb de vraag. Ik lees hem aan jullie voor. Hoe is Jezus in jouw leven te zien? Hoe is Jezus in uw leven te zien? Ik hoor bijna een zucht. Nou, door het manier van leven. Ja. En wat zien de mensen dan? Nou ja, wat ze zien weet ik niet. Maar wel wat ze horen. Het geloof komt door het horen. Dus ja, ik probeer wel. Ik bid God. Ik bid tot en met de Heilige Geest om me te helpen. Zodat de mensen in mijn handel en wandel kunnen zien wie ik werkelijk ben in Christus Jezus. Dus niet alleen me praten, me getuigen, maar dat ze ook wat kunnen, hoe moet ik dat uitleggen? Dat ze het herkennen. Dat ze het werkelijk herkennen. Ja. Jetse. Ik bid eigenlijk elke dag. Is Jezus in jouw leven? Ik bid er elke dag voor of God mij wil helpen om door de ogen van Jezus naar mensen te kijken. Ja, dus je keert hem eigenlijk om. Het gaat niet, je stelt niet de vraag hoe zien ze mij, maar hoe zie ik de mensen? Ja. Of Jezus, of ik met Jezus ogen mag kijken, hoe hij naar mensen keek, of ik dat ook mag doen. En hoe helpt dat? Het heeft mijn leven ontzettend veranderd sinds ik daarvoor ben gaan bidden. Op welke manier? Dat je de naaste meer ziet staan. Ben je milder geworden? Ja. Opener naar mensen toe, denk ik. Ja. Ik was in het verleden bemoeide ik me vooral met de mensen in de kerk. Daar ging ik op bezoek, daar praatte ik mee. En mijn buren liep ik aan voorbij. En ik heb nu ontdekt dat Jezus voor hen een boodschap heeft. Dat hij met liefde naar ze kijkt. Precies. En ze graag voor hem wil winnen. Ja. En dat doe ik niet door mijn woorden, maar ik merk dat als je aandacht hebt voor mensen, echte aandacht, ze helpt, dat ze ook Jezus ontdekken. Ja. Dus echt in onze buurt zoiets bijzonders gebeurt, dat is ongelooflijk. Mooi.
Boudewijn, hoe zien mensen Jezus in jou? Zou je eigenlijk aan de mensen moeten vragen. Maar ja, misschien een stukje standvastigheid. We hebben echt de waarheid. We wandelen op een goede weg. Die uiteindelijk echt zal blijven staan. En een stukje standvastigheid in die wandel. Op die weg. Ja. Ja. Mooi. Dank jullie wel. Nou is de vraag aan jullie om een vraag te bedenken voor de gasten van morgen. En nou weet ik niet zo uit mijn hoofd wie dat zijn. Ja, Arjen van der Wolf van Mercy Ships is hier te gast. En Pieter Jan Rodenburg. Hij is hier te gast. En deze twee mensen, het is nog iemand die getuigenis geeft. Daar heb ik de naam nu even niet zo snel van paraat. Daar mogen jullie een vraag voor bedenken. Dus daar mogen jullie mee aan de slag. Ik geef jullie pen en papier, het grote boek. En dan gaan wij er zo even uit voor de reclame. En dan gaan wij zo met elkaar in gesprek, Livia. Ik ben heel nieuwsgierig naar het verhaal. Want Livia heeft haar naam veranderd. Ze heette vroeger Ligia, met een G. En ze zei, de leugen is weg uit mijn leven. Ik heb nu liefde in mijn leven gekregen. Livia. En waarom? Dat ziet u zo. Blijf kijken.